Televidente bombini na tradizione di timeout. Ahora timeout por un gran norte junto con los directamente por de Holanda. Nos tem Ostes Gibbs de Gibbs Baseball Academy junto com Sonia Tonen, que está está ajudando a Ostes de preparação de Baseball Academy aqui. Agora nós temos timeout cortico sin aqui, nós vamos back. Nós estamos conversando com tanto Ostes e Sonia. Presidente, danke por estar conosco. Nós estamos com Osses Gibbs e Sonia Tonen, diretamente voor de Holanda. Met também switch naar Hollandees, ja, je vrouw komt ook Osses staan met het volgende programma. Osses, ik zal in Nederlands gaan nou met jou. Ja. Wanneer heb je deze academy opgericht? Wel, het is nog niet opgericht. We zijn in voorbereiding om dat te doen. We zijn bezig nu te zien hoe we dat gaan doen op een goede manier. Maar we hebben besloten een paar dagen geleden om dit clinics te geven. Voor de kinderen die hier zijn, die niet naar vakantie bij de zomerstop zijn geweest. Dus voor hun gaan we een paar clinics doen en zien hoe het gaat. En als de school gunstig is of niet. Oké, kijk. Hey, wat is jouw doel? Jouw doel met die Baseball Academy? Wel, kijk, we hebben veel talenten hier. En het is jammer dat er niet dichtbij een academy die hun skills kunnen vooruit doen. En jammer genoeg, er zijn geen dichtbij scouts. Okay. De scouts die er zijn een beetje ver. Maar we hebben veel talenten en het doel is om zoveel mogelijk goede spelers in de minor leagues te krijgen. Oké, dat is mooi. Dat is mooi. Ja. Dat is mooi. Sonia, vertel ons wat er precies uw werkzaamheden zijn in deze Gibbs Baseball Academy. Ja, ik ben eigenlijk vrijwilliger van de Haaskamp in Nijmegen, omdat mijn 2 kinderen daar ook honkballen. En ik heb Osses Gibbs 2 jaar geleden eigenlijk leren kennen. En 2 maanden geleden heeft mijn zoon ook meegedaan met de Little League in Nederland, dus de Nederlandse kampioenschappen. En daar was Osses ook zijn coach. En toen heb ik eigenlijk zelf ook kunnen zien hoe hij met eigenlijk maar 3 trainingen vooraf een team gemaakt heeft van verschillende spelers uit het zuiden van Nederland. En dat we daarmee eigenlijk derde zijn geworden. Dat is niet makkelijk hoor. Zo korte tijd een negental op één te zetten. Zeker, zeker. En we moesten tegen teams die eigenlijk het hele jaar met elkaar trainen.
Dus dat zijn dan de teams die in het westen op een talentenschool zitten. En van een van die teams hebben we zelfs gewonnen. Kijk, Dus ja, dat laat zien dat er toch wel een goede coach bij de team zat. zeker weten, zeker weten. Kijk, wat is jouw verwachtingen met deze academy? Ja, eigenlijk om inderdaad het talent wat meer te ontwikkelen. Ik zie in de trainingen die hij normaal wekelijks geeft, dat hij vaak al met wat kleine tips en persoonlijke aandacht al heel veel kan bereiken en heel veel kinderen al naar een hoger niveau tilt. Dus het idee is om extra clinicdagen te geven om die kinderen toch wat meer mee te geven van de honkbal. Assis, is jouw academy 24/7 open? Nee, het is nog niet open. Is dat we de zijn bedoeling? Is dat bezig. de bedoeling wel? Eigenlijk wel. Maar zo ver zijn we niet. We zijn bezig nu te zien wat zijn de mogelijkheden om dat te doen. Het is niet zo makkelijk, want ten eerste moet je geld hebben, zeker, om dat te doen. Maar ik denk dat het wel goed door zal komen. Dat is mooi om te horen. Kijk, jij kan de grootste pilaar worden van de honkbal in de Nijmeegse regio. Dat is eigenlijk wel waar, maar mijn doel is om een beetje te geven wat ik ken, wat ik doe, that's what I do. Yes, I do best. Dus ik wil dit overdragen naar de andere kinderen die wel eens een aspiratie hebben om professioneel te worden. Ik kan hun dat kans geven om professioneel te worden, maar je moet hard voor werken. Dat is mijn eerste ding. Als je het wil, ik kan het laten, I can make it happen, maar je moet hard werken. En ze weten dat al. Ja, kijk Sonja, je zei zo net dat je hebt gezien hoe de vooruitgang was in jouw zoon, of twee zonen die aan het honkballen zijn. Is dat in een korte tijd gebeurd? Ja, eigenlijk wel. In de laatste 2 jaar heeft hij mijn oudste zoon getraind. En die wil nu zelf professioneel worden. Die ziet wat hij kan en krijgt ook zelfvertrouwen. Want ja, Ossis is inderdaad wel als trainer heel streng, maar wel heel gemotiveerd en gedreven en verwacht van de kinderen eigenlijk alleen maar inzet. Dus ze moeten inzet tonen om... Zeker weten, zeker weten. Het is niet makkelijk, dat weten we wel. Het is niet makkelijk, maar het kan gebeuren. Televidente, la cosa de un cortico sin aquí. Ahora se envía con los Masco, Sonia y Assis. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Danke per quedando con nosotros, nosotros Assis Gibbs y Sonia Tonen directamente voor die Hollanda. Assis, kijk, ben je nog steeds bezig met de selectie van 11 en 12? U11? Momenteel niet, tot volgend jaar. Maar ik heb al gehoord, ik heb in die Little League app al gezien dat ze zijn druk bezig met de voorstel die ik heb gegeven om de hele jaar door te trainen.
En de enthousiasme is heel groot voor dat. Maar of ik ga stoppen, weet ik niet. Ik moet met hun nog praten aan tafel. Te zien hoe we dat in elkaar gaan zetten. Met hoeveel kinderen wil je dat doen? De gehele jaren door trainen? Wel, kijk, het is zo, we gaan geen 15 mannen pakken. Ik zou zeggen 25 mannen. We trainen. Ik zou zeggen 40. Want ja, dit kan ook. Dit is een periode, kijk, dit is een periode waarin de kinderen veel kunnen leren. De meer ze leren, de beter ze worden. Dus maak het groot, jongen. Dan kan je ook selecteren. Oké, goed idee. Doen. We gaan dat doen. Dus de limit is 40. En vandaar, want kijk, de hele jaar door kan je in een slum gaan. Ik wil zien als je uit die slum kan gaan. Hoe moet ik dat zeggen in Nederlands? I gotta see if you could get out of the slum, if you could get out of the slum, if you could pitch your way out, you know. En je gaat van boven naar beneden en you gotta keep up. If you keep up, you'll be in. If not, you know, better luck for next year. But that is the plan. Ja. Mita como eu sei, pero Assis, botou notando tu coisa que botasse que muito aqui. Sorry. Zeg je alles zwart op wit wat je aan het doen bent? Ja, ik heb alles op zwart op wit en toevallig vandaag zijn Sonja en ik, we zijn bezig om alles dat ik op papier heb in een computer te doen. Ik heb de laptop hier en alles wordt in die laptop gestort. Dus evaluaties, alles. Mooi om te horen. Sonja, zie jij een betere of een mooiere toekomst voor Nijmegen honkballen? Ja, ik wel. Ja. Alleen hoeveel invloed ik heb, dat weet ik niet. Maar ik denk wel dat we het niet alleen in Nijmegen moeten doen, dat dit wel iets meer wordt voor de regio. Ja. Want de eerste aanmeldingen voor de Baseball Academy kwamen ook uit het zuiden van Limburg. Dus van jongens die meegedaan hadden met Little League. Okay. Dus ik denk dat het eigenlijk veel groter wordt als alleen Nijmegen. Wauw. Televidente, wauw. Dit wordt een grote, challenge. Een grote challenge voor jullie. Ja. Hey, keep it up. Kijk, kinderen die zijn als een spons. Ze nemen alles op. Ja. Goede dingen en slechte dingen. Geef hen alleen goede dingen. Laat die slechte dingen aan iemand anders over. Helemaal niet doen. Televidente que honor, diretamente voor de Holanda. Ossis Gibbs, Sonja Tonen, na bezig com Gibbs Academy, para começar a preparar na região do mundo de beisebol aí na Holanda. Ossis, hartelijk bedankt. Sonja, hartelijk bedankt en succes.